Hey, aanpak 3. Pittige les vandaag, dus kijk even goed naar de video. We hebben het over het KGV, oftewel het kleinste gemeenschappelijke veelvoud. En dan beginnen we simpel. Ik neem je even mee naar mijn blad. Hier heb ik de tafel van 3 een stukje staan en de tafel van 4. En een tafel is niks anders dan veelvouden van een getal. 1 keer 3, 2 keer 3, 3 keer 3, 4 keer 3 enzovoort. 1 keer 4, 2 keer 4, 3 keer 4, 4 keer 4 enzovoort. En nu vragen ze, wat is het kleinste gemeenschappelijke? Wat hebben ze dus gemeenschappelijk? Hetzelfde. Welk kleinste getal? Nou, je ziet bijvoorbeeld dat 12 zowel in de tafel van 3 en 4 zit, maar ook het getal 24 zit in de tafel van 3 en 4. Welke is het kleinst? 12. Zijn ze gemeenschappelijk? Ja. En het is een veelvoud, hè? Je hebt keer gedaan. 12 is het kleinste gemeenschappelijke veelvoud van 3 en 4. Oké. Bij kleine getallen kun je dat nog op deze manier doen. Bij grote getallen gaan kijken wat daar het kleinste gemeenschappelijke veelvoud is. Dat is wat pittiger. Doe maar eens de tafel van 12. Of doe maar eens de tafel van 45. Hier wordt het lastiger. En dan doe je het op de volgende manier. Vorige week heb je geleerd getallen te ontbinden in priemfactoren. Weet je nog? Nou, dat gaan we nu doen. 12 gedeeld door 2 is 6. 6 kun je nog een keer delen door 2. Dat is 3. En 3 kun je niet meer delen door 2. Maar wel door 3, dat was ook een priemgetal. En dan kom je altijd uit op 1. 3 keer 2 is 6. Keer 2 is 12. Hij is goed ontbonden. 45 kun je niet delen door 2, dus ga je naar het volgende priemgetal. Je deelt hem door 3. Dat is 15. 15 kun je nog een keer delen door 3. Dat is 5. 5 kun je niet meer delen door 3, maar wel delen door 5. En dat is 1. En zo komen beide getallen uit. Dan schrijf je daaronder de factoren eventjes op in de verkorte versie. 2 en nog eens keer 2, dat was 2 factor 2. Weet je nog? En we hebben het een keer 3 gedaan. Dit werd ook wel een kwadraat genoemd. Hier hetzelfde. 3 en nog eens een keer 3. 3 keer 3. Oftewel 3 kwadraat. We hebben 2 keer 3, 3 gedaan. Vandaar dat tweetje. En dan een keer de 5. Hoe vind je nu het kleinste gemeenschappelijke veelvoud? Door de grootste factoren op te schrijven. Dan zien we die 2 tot de tweede macht. Hier. Die 3 tot de 2, die schrijven we op, want dat is de grootste van de 2. Met deze hoeven we dus niks te doen. En de 5. Dus het gaat hier niet om de gemeenschappelijke getallen, maar om de grootste getallen. Dus kom je 2 getallen een keertje tegen, zoals die 3, dan schrijf je alleen de grootste op. De andere laat je zitten. Deze som reken je uit. 2 keer 2 was 4. Keer 3 is 12. Nog een keer 3, niet keer 2, hè? Nog een keer 3 is 36. En keer 5, 36 keer 5, 30 keer 5 is 150, 6 keer 5 is 180. En zo heb je het kleinste gemeenschappelijke veelvoud uitgerekend.